Heeft uw toestel een herstelling nodig? Wij voeren een gratis diagnose uit. Wij halen het op en leveren het terug bij u thuis zonder gedoe. Wij sturen u een offerte voor de herstelling en gaan pas verder naar uw goedkeuring. Gemakkelijk, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Hallo allemaal, vandaag bespreken we een veel voorkomend probleem met de Dell Alienware P100F. Het toestel start helemaal niet op, wat voor veel frustratie kan zorgen. Maar geen zorgen, ik heb de stappen voor de reparatie doorlopen en ik kan je vertellen dat het mogelijk is om dit probleem op te lossen. We hebben de binnenkant van de laptop gecontroleerd en verschillende componenten getest. Het was een kwestie van de juiste diagnose stellen en de defecte onderdelen vervangen. Het is belangrijk om voorzichtig om te gaan met deze apparaten, want ze zijn behoorlijk kostbaar. Als u ook met zo'n probleem